Ik studeer journalistiek en dat is toch nogal een risicoberoep. Dus ik heb er een beetje schrik voor, eerlijk gezegd. Ik heb niet zoveel problemen gehad met werk te vinden, maar in het begin ben ik ook niet echt kieskeurig geweest. En heb ik alles aangenomen wat ik kon krijgen. En nu uiteindelijk heb ik toch de job gevonden die ik graag doe. Ik ben nu eigenlijk net afgestudeerd met mijn bachelor, maar ik ga nog verder studeren. Net omdat ik nu nog geen zin heb om te gaan zoeken naar werk en blijven zoeken. Jongeren allemaal met een eigen verhaal, maar één ding is duidelijk: de schrik om geen werk te vinden is groot. En dat is niet zo vreemd. Cijfers van de VDAB tonen aan dat in Limburg 16% 1 jaar na afstuderen nog altijd zonder werk zit. In Vlaanderen is dat 13%. Wij volgen schoolverlaters een jaar lang op en wij zien in dat jaar hoe makkelijk of hoe moeilijk ze aansluiting vinden met de arbeidsmarkt. En het probleem voor Limburg is toch dat er te weinig werk is. In vergelijking met bijvoorbeeld de provincie Antwerpen, waar werk genoeg is, maar waar er toch een mismatch is tussen vraag en aanbod. Meer jobs zijn dus nodig en een diploma halen, dat is ook belangrijk. Maar dat lijken de Limburgse jongeren begrepen te hebben. Nog 8,7% van de Limburgse jongeren verlaten school zonder diploma. In de rest van Vlaanderen is dat meer, 9,5%. Maar de cijfers tonen duidelijk aan: jeugdwerkloosheid blijft het aan te pakken probleem. Toch blijven ze bij de VDAB hoopvol. Limburg heeft het altijd een beetje moeilijker als het slecht gaat in Vlaanderen. Daar komt nu nog het fortgebeuren bovenop, dat is ook niet positief. Maar ik ben ervan overtuigd, tussen dit en 2-3 jaar, als de economie herneemt, de mensen die uitstromen uit het arbeidsproces, die moeten vervangen worden, ik zie het toch wel zeer positief in.